We hebben altijd de grasbaan gereisd. Ja, En, maar dit is toch wel heel wat oors of... Ja, dat is ook anders. Maar een andere uitdaging. Ik hou van uitdaging, snelheid. En als je dromen hebt, dan moet je dat doen. Spikes zijn 28 mm. Of voor de mensen die dat niet weten, 2,8 centimeter lang. En voor zitten er 118 en achter 165. We hebben ook geen rem. Ja, tuurlijk, het is gevaarlijk. Maar ja, ik kan nou hier ook wel struikelen. Dan kun je ook een been breken. Moet je niet bij nadenken. Als klein jongetje kwamen we al bij Johnny te kijken. Nou, ik denk, dat wil ik ook. E-speedwayer Johnny Tuinstra uit Sjemeeren pleegde hem verrassend voor de wereldkampioenschappen e-speedway in Ossen. Ja, dat is spektakel, dat is hier omheen en ja, dat is gewoon machtig mooi, dat is het van mij. Johnny was vroeger altijd een beetje mijn idool in de ijsspeedway. Als klein mannetje ging ik al naar Assen altijd. Ik ben Johnny in de pit geweest, als klein mannetje wel op de motor van Johnny gezeten. En ja, ik heb Johnny gewoon gebeld. En, ik zei, ja, wil je ons helpen? Dus wij zeiden samen, Karim is hier dan nog niet, maar we zeiden samen van, wij gaan dat doen. We bellen toch 2 jonge mannen. Ja, Aaron Skokker en Karim Boezerooy. En ik kan ze maar de vraag of ik hun begeleiden wil. En? Ja, dat wist het, maar... Ja, ik heb wel even weekend nooit een gehad, want ik hier al een beetje van mezelf zou afsluiten. Maar toen dacht ik, het lijkt toch een beetje in mijn hart, misschien maak ik het allemaal wel. Ja. Hoe moet ik het zeggen? Dat is dan een soort teambaas? Ja, teambaas in groot woord. Ik breng die jongens wat bij en ik coach ze werk in en ja, dat is wel zo'n ambitie. Wij hele dag in de paddock verwachten, maar... Ja, alleen vandaag in de training ging het goed mis. Ja, ik zag het in die gezicht, hoor. Ja, klopt. Ja. Ik heb een best ongeluk gehad. Hier in deze bocht wat u achter mij ziet. En ik heb gelijk een startverbod gekregen. Oh ja? Ja, ik lag 3 minuten bewusteloos. Nee joh. Ja, toen hebben ze gezegd van, nou, die gaat dit weekend niet meer rijden. Ja, het is echt balen. Ik moest wel even een traantje pikken. Ja, absoluut. Want ja, je bent hier het hele winter ben je hier voor aan het werk. Je gaat naar Zweden, je bent reizen maak je. Je bent er 's avonds mee bezig, overal. En dan ben je thuis. Het is eigenlijk gewoon een thuiswedstrijd, want ik woon hier 20 minuten even vandaan. En dan ga je gewoon onderuit en dan maak je zo'n harde crash dat de motor is kapot. Ik heb een zware hersenschudding. Ja, voor de rest, ik ben echt stijf. Mijn nek die kan ik niet bewegen. Ik durf te zeggen dat als ik vandaag had meegedaan, hadden jongens een zware dag gehad. Ja, hè? En ik stond sowieso in de halve finale. Ja joh. Ja, dat durf ik met 100% te zeggen. Ja, Kerst nou wel steeds, ja. Maar maar alsnog. Ja, hè? Ja, alsnog. Dus Ja. volgend jaar moeten we weer komen. Volgend jaar moeten jullie zeker weer hier zijn. Ja. En Aaron? Hele goede jongen en als teamgenoot kun je die er ook zeker bij hebben. We kennen elkaar al vanaf de middelbare school. Gast bij races zaten we bij elkaar in de competitie. We kennen elkaar al jaren. Je bent klaar? Ja, ik ben klaar. Eerste serie even onderuit. Ja. En nou ja, dat hoort er ook bij. Ja, maar hoe wie dat? Hoe is dat? Ja, hoewel, ja, vervelend. Nee, ik ging te laat op gas. En dan glijdt hij voor in het ijs. Of dan hapt hij in het ijs. En dan komt hij achter, komt hij vrij. Nou, en dan ben je hem kwijt. Ja. Volgend jaar weer naar Zweden. En dan vallen en opstaan word je groot van. Ja.
Maar de fiets is nog wel heel tijd leuk. Ik vind het nog steeds mooi.